Bam! 4 minuten later en hoppakee, weer een point. Dag. Vanaf het werken, losbarst. Nee, het holly. Ja, ik denk, nu is het even losbarsting. Dag. Huppakee, misschien gaat hij wel toeteren. Denk niet dat het ook al hebben had gedaan, maar nee, dat is niet. In ieder geval vastdag. En niet gewoon naar zitten en nu elkaar. En dan zit er zo geen trein of een auto aankomen, dus ja, hè.